dat onze bodem het niet meer aan kan. Maar toch bouwen wij. We weten dat vliegen slecht is, maar toch pakken wij de goedkoopste vlucht. Een gewoonte is niet zomaar een gewoonte. Het is bij ons geliefd. Het kan lekker zijn, het kan comfortabel zijn. Jullie zijn welkom in onze tuin om je van die gewoonte te bevrijden. Wat er daarin gebeurt, is een verrassing. Dan is nu het moment van afscheid aangebroken. Op die manier kunnen we samen een nieuwe start maken. Dat wat gestorven is, zal niet vergaan, maar een voedingsbodem zijn voor iets anders. En met dit water bieden we leven aan een nieuw patroon, opdat het kan groeien en zich stevig wortelt in de toekomst. Water is de bron van alle leven op onze aarde. De patronen die we in de 22e eeuw willen terugzien, hebben nu een basis om te groeien. Zo groeien we samen naar een duurzame 22e eeuw. Als ik de slechte gewoonte begraven heb, voel ik mij ook vaak geroepen om met de fiets en het openbaar vervoer naar werk te gaan.